Hij zwemt hier in het mooie blauwe licht. Maar ik ben er nog niet blij mee, want kijk. Er zit hier zo'n simpele TL-balk. Tenminste simpel, gewoon van AliExpress, paar euro. Dat valt wel mee. Maar daardoor komen zijn kleuren gewoon niet mooi naar voren. En daarom zocht ik al een tijdje naar een mooi lampje voor. En ik heb er ook een andere lamp voor gekocht, maar dat bleek helemaal niks te zijn. Ik zit even te kijken of ik hem nog kan vinden. Hier is de verpakking. Dat is deze. De Easy LED 95. Dat is een prima lamp, maar niet voor mij. Dus die ga ik weer wegdoen, denk ik. Ja, het was even een tijdelijke oplossing om te kijken of het zal werken. Maar ja, die lamp wordt veel te heet, ik krijg alle groei. Dus die laat ik lekker liggen voor wat het is. Maar nu reed ik dus langs een winkel. En toen zag ik de Juul Helialux bedcontroller hier. En hij was in echt een enorme aanbieding. Waarvan ik dacht, ja, ik moet hem niet laten liggen. Kijk, deze was van 153 naar 65. En deze van 90 naar 40. En toen dacht ik, die moet ik hebben. Dus zodoende heb ik nieuwe verlichting voor Bob. We zullen hem even uitpakken. Het is geen... Even kijken. Vorige keer ging dat ook niet goed meteen al. Even een schaartje pakken. Wederom scheur ik hem open. Goed, die nog roer is. Er is nog eentje. Het is geen Fuvo-lamp. Daar ben ik echt enorm fan van. Maar deze heeft zich bij mij ook echt goed bewezen bij mijn 1,60 meter. En de prijs is zo scherp dat ik dacht van ja, weet je, dan vind ik dit ook wel prima. Goed verpakt. Dat is ook een voordeel. Zo, hier is hij. Helemaal nieuw. En hij is pas precies op de... Zo, dat ging wel behoorlijk. Op de Lido 200. Wat ook gewoon chill is, want dan kan deze kan er gewoon uit. Kijk, die zit nog steeds met de stroomstekker die erin zit. Moet gewoon weg. Dus ja, ik ga hem even installeren. Ook deze is volledig LED, dus dat is chill en nice. Super zuinig. En hij is helemaal schoon, dat is ook gewoon chill. Deze verbruikt 28 watt. Of het veel of weinig is, weet ik eigenlijk niet. Het is niet veel in ieder geval. Maar ik gebruik de pomp meer. De troep opruimen. Kijk, het voordeel is dat de kappen hier precies in passen. En dan heb je gewoon een hele mooie bovenkant. Zoals je wil. De stekker was nog. Deze eraf. Dan kunnen we deze eraf helemaal weghalen. Oh jee. Stekker eraf. Deze op. En kijk. Dat logo ervoor is het mooiste natuurlijk. Past die als gegoten. Steken erachter. Zo.
de adapter pakken. Kijk, hier staat het ook op. Die adapters kunnen nogal heet worden. Dus zorg dat je die niet helemaal inbouwt. Maar hou ze even een beetje apart. Tenminste apart. Zorg niet dat er handdoeken liggen en dat er omgaan. En dan als het goed is, heeft Bob gelijk liggen. Ik ben benieuwd. Toch al van spannend. En toen was het licht bij Bob. Hij staat nu denk ik op 100%. Ja, dat is niet wat Bob wil denk ik. Dan heeft hij een zonnebril nodig. Vandaar dat we het volgende hebben. En dat is deze. Eigenlijk kan je deze niet kopen zonder dat je de DNA-controller erbij hebt. Want ja, ik weet niet hoe je hem anders moet dimmen. En dat is deze. Hoe die precies werkt, ga ik jullie nog een keertje uitleggen. Is namelijk best wel ingewikkeld. Maar hij zorgt er dus voor dat hij gedimd wordt. Dat ga ik nou even doen. Ja, dit ziet er toch gelijk een stuk beter uit. Gewoon knap licht. Mooi wit. Zie je Bob, kijk. Bob is er zelf ook blij mee. Gek flauw Ron. En het ziet er gelijk ook netjes uit. Dat vind ik chill van Jewel. Scherp stellen. Het ziet er gewoon erg knap uit. Geen kabels meer. Hier zit de balk. En hij staat nu echt op 10%. Dus nu is de volgende stap. Ik wil dit aquarium glint er nog uit hebben. En daar wil ik nog, niet opletten van het zoutje, het zand in doen. Dat komt van het weekend wel, misschien een keertje later. De vissen zijn voor nu erg blij in ieder geval. Dus dat is chill. De vis, ik zeg Bob. Dan komen de kleuren ook gewoon een stuk beter naar voren. Je ziet wel gelijk dat ik het aquarium moet schoonmaken, maar dat is voor mij een taak. Kijk, mooi man. Nou, tot zover de verlichting van Bob. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te abonneren en tot de volgende.